Ja, nee. Weet meneer, ik wil nog gezegd, ik wil niet meer beter klinken, maar ik kan niet meer vinger daarop zetten, maar je leek voor mij bitter bij je bekend, man. Ek kry dit nogal baie. Ja, nee, dat is 100% recht. Alle lieg. Als ik vannacht kijk, lig ik naar mijn ex. Mevrou wonder seker wat maak hierdie pikkewyne boerseun hier in die huis vandag? Ja, meneer, maar ik praat met pakkewijnen niet zo. Ik wil niet lelijk klinken om zelf te vragen, niet zo. Waarmee kan ik helpen? Die mense op die dorp sê hy's 'n baie gesiene persoon en 'n nuwe raadslid. En ek het 'n bietjie kartprobleme en ek soek 'n betroubare persoon om my te help. Waar die mensen jou zeggen van mij? Ja. Nou, naar mij troost hier. Die nuwe raadslid, die betroubaarste persoon op die dorp. Ik is blij als wees. Want ik is die nieuwe raadslid, die nieuwe dik ding hieron. Kijk naar mij, meneer Vergeerlijk, ik is dik ding. Dis wonderlik. Ja, hoekom sal jy nou hier naby ons dorp kom moeilijke krewie wat die fout is? Ek is vanaand hier vir 'n manne-aand. En my karretjie het gaan staan net buite kan die dorp en môre moet ek weer vroeg Pretoria toe gaan. So ek soek net iemand wat kan help met my kar. Wow, so jy soek 'n mechanic. Ek soek 'n mechanic, ja. Jy soek 'n mechanic. Het gezien, ik ken een hele paar meneer. Never fear, sorry was hier. Ik heb gezien, Mike mechanic, nee, even mensen karparten. Bobby, hij laat een onze kar met één wiel, hij is hier. En ik weet die wiel is je mooi aan denk. Wie? Hey! Mijn vader. Ik wil maar zeggen, jullie bekend terwijl ik heel te snel jou kijk, meneer. Als jij is Lucky Dube. Nee, Lucky Dube is my pa. Lucky Dube is jouw pa. Jij is Jackie Lou. Ja. Jij is voor een grappen, man, nogal. Jackie Dube is jouw pa. Jij is Jackie Lou. Ek is Jackie Lou. Hey, Jackie Lou in mijn huis. Hey. Ja. Nou, ouma. Is niks, ik is het blij. Jackie Lou is in mijn huis. Wie is Jackie Lou? Hallo, dis ek, sal ek wees? Maar je zal het weten. Want jullie jong mensen is onnozel. Ken die dingen wat zin maken of wat recht is. Jullie kennen die doef hier buiten. Maar was het met je kan gaan, hij zie voor jou niet. Jackie Lou is hier, bij mij, in mijn huis. Jackie Lou! Maar je mag daar meneer, jij zit hier en jij zei niet, maar jij is de rechte Jackie Lou niet. Is dat dan 2? Eindelijk niet. Wie, ik love jou numbers al die jaren. Ik zang uit die blom van mijn hart, uit die diepte van mijn hart. Baie dankie. Wonderlik. Wat is die gunsteling nommer? Hou nou wat die kekkel is. Eie smaakie lekker nie. Au la la. Hey, Au la la. Ik zing met Engels ook sometimes. Is dit? A chicken is not cackling, is egg not taste lekker. Au la la. Au la la. Niet daar, je niet. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.